Vooral je nog heel even in spanning. Want de jong zelf heeft ook spanning. En ik heb hem straks al gezien. Hij woont bij Uggie in de zaal. Dus als je goed op te zien had gelet, dan had je het misschien kunnen weten. En ik weet dat die verhalen al rondgaan, in Zonneveren. En ik zal er één ding vertellen jongens, ik heb vannacht goed de zaal. Gino, start de tune in. Maak een plaat voor een vriend. Was sent to prison by a military court, arriving to Montana. These men promptly escaped from a maximum security stockade to the Los Angeles underground. Today, still wanted by the government, they survive as soldiers of fortune. If you have a problem, if no one else can help, then if you can find them, maybe you can hire the A-Team. In de zaal, die hebben we misschien al gezien. Weer zo in een raal. En ik hoop dat ze goed en weten voor bloemen. Dames en heren, ik kreeg even een paar minuten van ons. Zetten zich even klaarmaken met z'n atjes. We zijn zo bij u terug naar een kleine muziekbreak. Guido. Maar ook weer eens een echte drieën. Dat is Rico Lutjes. En Spelen. En die gooi hem af met Kas IJzer. En als laatste mogen we een groot echte drieën. Roy Arias. Ja, en hier staan ze dan, maar nog steeds is Mexico. En dat is een vereiste van de goeie adjudant, letten op die prins. Wie loopt in de prins voorbij? Wie ziet er goed? Hij ziet er doen en niet doen en dan gaan we snel veranderingen brengen. Ik wil vragen, de jongen is niet van in, maar ik kan ik één ding vertellen, dat leert je dit jaar wel kennen, Rico. Ik zou en ik willen vragen, om de medaille om te hangen, Max. En dan wil ik vragen aan Glenn, die de bro, om de ketting of de om de mantel om te hangen.
mag Prins Vincent vragen om hem de steeg op te zetten met de 3 veren. Nu je veren. Ja. Ja, en dan wil ik onze voorzitter Robbie vragen om het belangrijkste. En Mexico heeft er echt bij vertellen, jong. Als ze dit kwijtraakt en die zanger zijn in het bezit, dat gaat die echt geld kosten. Die traditie, dat is al eeuwen oud, maar dan zitten we gewoon verder. Dames en heren, Prins Vincent! Ja, en dan komen we toch bij het leukste stuk. Of dat vind ik een leuk stuk, dit vind ik een hele leukste stuk, dat weet ik. Die proclamatie. Atjes, hou je vast. Max, woorden en ik. Die proclamatie. Ik ben Max, 23 jaar jong. Ik kom uit de echte van de Mermerkerkweg, nummer 8, zoon van Thijs en Johnny en Burke van Glen. De meesten zullen me kennen van Harmo, maar nu zijn we de tegel aan de markt. Ten eerste, dat ik al eens dat ik al het jeugdprins ben geweest in Oorby de Waterratten, maar nu voor het echte werk gehad. Ten tweede, dat Bo mijn vriendin zich nu aan te passen aan mijn einddieren. Ten derde, dat de kwekkerten zich langzaam zorgen moeten gaan maken of ze nog wel de grootste vereniging zijn al dit seizoen. Ten vierde, heb ik gerold tegen we gaat vaker te zien dit jaar. Ten vijfde, dat matchmakers catering met een paar weken moet missen. Dat mijn adjudanten Glen en Vincent samen 300 kilo zijn. Ten zevende, dat ik Michael Sure ook wil vragen, maar dat doe ik het podium niet aan. Ten achtste, ik heb de meest waardeloze adjudant van de Klukers ooit, en dat is mijn eigen broer. Ten negende, dat ik op Thijs Smeets de kleinste prins van Lint ben. Ten tiende, dat de Klukers vol gaas gaan hebben. Ten elfde, dat ik nu blij ben dat ik nu kan stoppen met kallen en kan gaan zoeken. Dat alles ook een mini-speuk. Niet van Lint, waal van Echten. Niet van Lint, waal van Echten. Niet van Lint, waal van Echten! Ja, Max, ongelooflijk alsof ze al jaren thuis. En dat zou ze zeggen, ja, dat zit ik. Daarom. Onze nieuwe prins, dat gaat natuurlijk voorop met een slager. En Kaska, we hebben twee microfoons allemaal. Kijk. Dames en heren, hier is Prins Max de eerste met zijn slager. Lucas op de beat. Lucas op de beat. Lucas pakt de steek van de kinderen weer gaan sloepen. Tot we groeven, mag misbroeken. Komt Lucas met de smet, want we gaan de tent aftrekken. Komen we wijken, ons steeds vergeten. Ik ben een klukker in de groep, toe en dikker in de maas. Een uurtje in de thee, en weer een volle gas. Ik heb dan hoe de macht, het lang genoeg gewacht. De kleren in de bek, van alle glazen op de weg. Nu waar ik met, nu dat heb je zo met. Tegenwoordig gaat door en het lange niet dan meer. Lucas pak ik de wereld en zit het en daar op de kop. Kom Lucas pak de steek, voor de kinderen weer gaan zoeken. Tot we groepen, mag misbroeken. Kom Lucas maar met als rit van de grond en
stoppen en omkijken ze op. Temperaturen schreeuwen op, met de zetter in de huid. Trek ik door het en dan light, alle tafels aan de kwijt. Van mijn golden starlight. Ja, wilde mee van alle glazen onderweg. Applaus voor Miss Max de eerste! En nu is het nog afgelopen met het serieuze kutgenoot van jouw gaasgeven weer gaan feesten. Blijf vooral hangen, straks nog Sabbatjoen vooruit. Weer gaan feesten. Muchas calorías, rápido, caqui yo. Vean que eso no es